En hoe het giet maar die uitslagen, nou, daar kan ik jou in elk geval weer even wat wiezen van maatje. Want de derde uitslag van de provincie is binnen. En dan hebben we het door West-Stellingwerf. Wie de PvdA, Fjouwer verlien, de grootste partij. Het CDA wie een goede tweede, maar verleer flink bij de laatste Tweede Kamerverkiezings. En de VVD stroomde in 2010 op naar een tweede plak. En de PVV werd de vierde partij. En wat er nou gebeurt is, het CDA verliest flink. Meer als 10% en komt uit op 15,3% van de stemmen. PvdA verliest komt nou uit op 25,5%. De VVD boekt winst van 16,4 naar 19,8. De FNP zakt een beetje van 2,3 naar 2,1. De SP van 11,9 naar 9,8. De ChristenUnie van 4,2 naar 2,8%. En GroenLinks die boekt weer winst van 4,9% naar 5,7. Dan de PVV, 11,6% van de stem in West-Stellingwerf. Provinciaal Belang Friesland die verliest van 1,4% in 2007 0,8% nou. Partij van het Noorden 0,6%. Fjouwer-Jelien 0,1%. 50PLUS partij, die boekt winst 2,2%. Vrienden Los krijgt geen stem in West-Stellingwerf. En D66, ik daar weer een groei te zien. 1% in 2007 en 3,9% nou. Ja, Hans. Nou ja, weer het CDA, wat verliest, die trend die zet hem gewoon terug. Ja, nou, het lijkt wel op alsof West-Stellingwerf zijn best heeft gedaan om helemaal volgens de laatste prognose te stemmen. Want volgens mij komt het bijna op de procent overeen. Dat is knap. En nou ja, als dit het beeld, West-Stellingwerf is al een vrij grote gemeente, dus als dit het beeld is, nou, dan blijkt dat die prognose dus aardig uit. Ja, en dan ziet het er dus voor het CDA net zo goed uit en voor de PVV ja, toch wel aardig. Ja, hoewel, ik vraag me eerlijk gezegd af of ze met 12%, iets onder de 12%, of ze daar wel zo tevreden mee zijn. Ik denk eerlijk gezegd dat ze gerekend hadden op meer. En ik denk overigens dat veel meer mensen gerekend hadden op meer. Niet alleen PVV-stemmers, maar ook anderen. Ja, nou, Otto van der Galien, die wou hem al haast deputaire. Ja, nou, hij zelf dan niet, maar hij maakte zichzelf fractievoorzitter in ieder geval. Want die functie zou hij dan graag op zich nemen. Maar ik denk eerlijk gezegd niet dat het zo ver komt. Ook al zouden het meer worden dan die 4, 5 zetels waarop het nu lijkt uit te komen. Want ja, zowel CDA als PvdA hebben toch al duidelijk van tevoren nee gezegd. En de andere Otto van der Galien van de VVD, die wijst er ook al meteen op dat de programmaverschillen toch wel erg groot zijn. Dat wordt nog wat tussen die twee. De ene oppositievoerder tegen de andere. Daar lijkt het heel sterk op. Ik weet niet of Otto van der Galien van de VVD of die gedeputeerde gaat worden. Maar dat hij van een grote fractie deel gaat uitmaken. Die ongetwijfeld in gedeputeerde staten gaat zitten. Dat lijkt me toch wel duidelijk. Ja, nou kregen we niet correct Gerrit van Deln van Provinciaal Belang Friesland. Die zei van ja, we hebben alle in de hele campagne hebben alle hier als partijen hebben goed uw sisje dwang in. We hebben alle hier goed omtinken gehad. Nou, je had die debatten volgen, we hadden er ik al zijn. Kwamen ze alle hier lieke goed naar voren in die debatten, al die partijen? Nou, in ieder geval hebben ze allemaal een gelijkwaardige kans gehad. En of je nou ook maar een kleine club vertegenwoordigt of een hele grote. Iedereen kreeg op voet van gelijkwaardigheid tijd om deel te nemen aan de discussie. Wat het soms ook wel eens lastig maakt. Hè? Want met 13 lijsttrekkers nog een debat voeren, dat kan heel ingewikkeld zijn. In soms hele beperkte tijd. Ja, precies. Maar daarin hebben ze allemaal, laten we zeggen, dezelfde tijd gekregen, dezelfde gelegenheid om standpunten kenbaar te maken. Ze zijn allemaal met korte interviewtjes geïntroduceerd bij de kijkers. Oftewel, dat compliment is volkomen terecht. Iedereen is aan zijn trekken gekomen. Ja, maar dan is er zelfs wel de vraag, die kan het alle je wat beter verwudgen dan de oor. Ja. En dan, ja, dus verschil ik wel zichtbaar? Ik denk het wel. Wat in ieder geval, dat is eerder vanavond ook al gezegd, geloof ik. Wat in ieder geval gebleken is dat dat Hans Konst bijvoorbeeld in zijn rol als die beter gegroeid is. Na een mat begin en met veel te bestuurderige uitstraling is hij uiteindelijk, heeft hij met de snedige antwoorden, heeft hij het debat kunnen domineren. Ja, dat weer het debat van Juste Joen. Ja, daar kunnen we even een sham, want daar hebben we nog even wat fragmenten van. De PVV docht net mooi om Friesland. De PVV docht mooi om dit kabinet aan een meerderheid in de Eerste Kamer te helpen. Ja. En het beleid wat dit kabinet verstiert, dat vind ik ongelooflijk slecht en zwak. Dus daar wil ik de PVV hier, ik wil op afrekenen. Ja, het is heel simpel. De PVV heeft er net voor Sietse Muiken, die heeft het voor Geert, Maxime en Mark. Daar komt het op dat.
Ja, dat weer een briljante uitspraak van hem. Ja, dat was hij hier de hele zeel achter. Heel mooi gevonden, omdat zo langzamerhand werd ook iedereen het wel een beetje flauw. Dat steeds dat Sietske en Maaike gedoe, dat was uitstekend op gereageerd. En hij had natuurlijk ook gelijk, want laten we wel wezen, bij monden van Hero Brinkman heeft de PVV eigenlijk in de aanloop tot deze verkiezingen alleen maar gezegd dat die provincie wat hun betreft wel opgedoekt kan worden. En dat ook zo'n provinciale staat, dat volkomen een overbodig instituut is. En ja, dan vraag je je ook af, wat in zo'n campagne, wat gaan we dan nog zoeken? Overigens moet ik zeggen dat de campagne voor Adema wat dat betreft heel vriendelijk was. Want dit is hem eigenlijk nooit vroegvoetig geworden. Nee. Hoe dienen de oren het in die debatten? Wie er ik meestal van je zijn van, nou, die misschien beter thuisbleven in? Nou, dat zal ik ze niet onmiddellijk verwijten of suggereren dat ze thuis zouden kunnen blijven. Ik vond wel dat de FNP wat mat naar voren kwam. Annegje Toering. Ja, ik bedoel, die hier wel wat meer profileren. Ja, er was nu een uitstekende kans om te zeggen, kijk eens jongens, discussiëren jullie maar over die landelijke politiek. Maar wij zijn de Friese Nationale Partij en wij willen, laten we zeggen, praten over Friesland en nergens anders over. En dat is eigenlijk veel te weinig over het voetlicht gekomen, vind ik. Ja. Laten we zeggen, ook veel te vriendelijk. Hè. Friesland is mooi en dat moet mooi blijven, maar dat vindt iedereen al. Daar hoef je geen FNP voor te stemmen. Ze moeten echt maar unieke standpunten komen. Om dat had duidelijker gemoeten, denk ik. Ja. Jan Waterlander? De 50-plusser? Ja, merkwaardig. Die hele oudere partij vind ik een heel merkwaardig verschijnsel. Want het is net alsof alle ouderen min of meer, die worden hier gelijk genomen. Hè? En alsof dat zo is. De ouderen zijn natuurlijk een volstrekt gedifferentieerde groep. Er zijn rijke ouderen, minder rijke en hele arme. Kortom, van één gemeenschappelijk ouderbelang, daar is volgens mij helemaal geen sprake van. En het aardige ervan, als je de stemwijzer deed, en je vulde overal bij alle vragen geen mening in. En dan kwam het tot je verrassing kwam eruit. Stem dan maar op 50 plus. En dat weerspiegelt dat idee precies. Dat er hier een verzameling van de meest uiteenlopende belangen in één pot is gegooid. En als je maar 50 bent of ouder, dan maakt het allemaal niet uit. Dan doen al die verschillen niet meer toe. Dan is dat het. Dus nergens een mening over 50 plus. Het leuke is dat bij scholierenverkiezingen bij scholieren deden ook die stemwijze. En ik bleek dat bij een groot aantal kwam er ook 50 plus uit. Heel verrassend. Ja. Maar om dezelfde reden natuurlijk. Omdat je bij een aantal dingen waar ze geen verstand van hadden ook allemaal geen mening en dan kom je uit bij die 50 plus partij. Ja, en wat ik dan nog wel aardig vond is dat Jan Waterlander zelf natuurlijk, laten we zeggen, in persoon, in ieder geval in de manier waarop hij eruit ziet, ook een soort ambivalentie vertegenwoordigt. Want ik vond hem het prototype van de oudere jongeren. Ja, dat mooie blonde golvende witte hier is maar. Ja, een beetje dommel aan nieuwheidsachtig kapsel, ja. Nou, we zullen zien hoe het mooi hem is, want Miranda Werkman die stiet op het provinciehuis bij Jan Waterlander. De listloeker van 50 plus en de Wanies krijgt zijn in de studio, behalve dat je heel mooi hier had je al ja op invullen bij de stemwijze en dan kom je uit op 50 plus. Nee, dat je hebt net natuurlijk een hoog profiel aan. Nee, dat klopt dus net. Want als je er ja op invult, dan dat hebben wij geprobeerd. En volgens mijn collega uit Greensland komt dat bij de Partij van de Arbeid uit. Als je er ja op invult. En wij zitten soms heel erg links, soms heel erg rechts. En als er dan naar het politieke landschap wat eruit komt, dan zitten we dicht bij de FNP in het midden. Maar uw zaakkundige in de studio, Hans van der Heijden, zei het van het speelt helemaal net belangen voor mensen niet ouder binnen als 50. Dat speelt het net. Nou, bij hem zeker net. Maar als nou Jos naar de tussenstand voor de Eerste Kamer, dan ben je toch in de prognose 12 zitten, maar nou in de Eerste Kamer. En staat het er nou voor, maakt het tot krijg het verschil tussen links of rechts. Dus dat ben je wel hele wichtige zitten. En voor wat de provincie aanbelangt, ja, dan mogen we nog even afwachten. Dat spant erom. Maar voor hetzelfde krijg je wonnen zit of krijg net. En de kerst zeggen van of je man in de studio kan zeggen, het speelt net. Wij merken op Strutten dat het bij een hele hoop bezig wel speelt. En dat er een hele hoop bezig binnen die zich zwaar gemaakt over de toekomst voor met name de ouderlijn. En dat het vooral dat is Jood erg opvallen. Heel veel jongeren binnen die de zwargen over hebben. Jongeren zwargen hoe de ouderen, want zij zijn de ouderen van Aast. Ja, en maar jongeren die zeggen wij studeren vaak langer. Wij beginnen letterlijk met pensioenopbouw.
Jood hebben ze iets leers door het pensioenakkoord wat eraan komt. En die zeggen van, voor u ziet het er helemaal net zo goed uit. Dus waar wij nou een keuze maken, dan moet misschien ik wel eens een beetje naar 50 plus en ik al ben dat nog net. Denk je dat je, ja, daar heb je dus net genoeg stemmen om een hele grote meerderheid te krijgen natuurlijk. Nee. Is dat net een rol voor de orenpartijen bedoel ik? Krijg je net de volle versnippering op deze manier? Nou, zo 50 plus is oprichten omdat de orenpartijen de ouderen helemaal links en links leerden. En dat we in eerste instantie een landelijke initiatief, wij hebben dat vertaald naar de provincie staan. En wij zijn, hoe ziet dat nou hier eruit? En op het moment dat je een onderwerp als krimp hebben, dan ben er een hele hoop partijen die hebben het over kreet, werkgelegenheid en met een goede dieken komen. En wij hebben op een bepaald moment zijn van, het ben vooral ouderen die in de gebieden wonen. Laten we nou inzetten op goede zorg. Laten we zorgen dat de meesten die goed wonen kennen. En dat ze daar net een wij hoeven zonder dat ze er wij moeten. En dat zijn volgens mij punten die in die omjouwings heel goed aanspreken. Wat orenpartijen lezen litten. Dat laat de orenpartijen lezen. En heb je hier de groeien litten voor de verkiezings? Wat was het? Heb je hier de groeien litten van 50 plus? Nee, ik merk wel dat mensen binnen zeggen, oh ik ken die man, die heb ik op televisie zien. Want hoe je herkent? Ja, als je een beetje groot bent en je hebt een sok hier, dan valt het wel op. Maar het is net zo dat het er morgen ook weer. Nee. En er zit geen opzet achter, of wel? Nee. Nee, want ja, er is nog hier in Nederland die opvalt, maar zit hier. En dat hebben we ook net op blikje. Nee, maar het kan dus wel helpen als je dus iets oors bent als de orenpolitici, dat je dan opvallen. Dat is misschien wel handig voor een lietsere, onbekendere partij. Ja, nou, misschien dat wel zo. Maar het is geen opzet. Wie het moeilijk voor je als lietsere partij om mee te doen in het campagnegeweld? Of voelt dat heel erg taal? Ja, ik de kwartlieden de partijen binnen die 50, 60.000 euro uitjouwen. Dan kan je afvreden of dat wat opsmiet. Maar wij doen het bij een lietsclubje meesken, betalen het uit eigen boezem. Dus dat hele drokke gedoe, daar kennen wij net zo op. En we hebben ook de ondervinding dat we vooral nog een beetje sinistreem van het maatschappelijk middenveld aanroeid hebben. Dat er toch een hoop mensen binnen die ergens in bestuurlijke functies zitten bij een partij binnen. En die er moeite mee hebben om dan vervolgens mensen op te roepen om voor de orenpartij te stemmen. En dat is de oude Ronald Wiekenstrool dan best wel dreig geweest. Maar je ben ik vaker nog voorbij kwam op de site Friesland kies mij al je tweets. Ja, je wordt ouder en je wil wat, dus dan begin ik de Twitter in. En een hechtepunt wie vond ik dat al de rijen hier al het mij twitteren. En wij hebben er een van die speerpunten is dat we vinden dat die digitalisering voor oude rijen een heel groot probleem wordt. En dan zorgen we dat zo'n ouderenzorg in Friesland bijvoorbeeld daar een speerpunt van maakt en dat oppakt verhabeleerd. Nou, dat is een hele goede zaak. Blow je hier de hele joen of zeg ik van het mij genoeg en ik ga naast huis? Nee, ik ben hier nog wel even, want ik zeg gelijk bij Stellingwerf hier wij 2,2%. En we verwachten eigenlijk dat we in de steden aan een hege kant zitten kennen. Dus ik ben gewoon een naar de uitslag. En dan ben je wordt dat alle woorden. Oké, nou wij ben hier zeker nog ontolle woorden dat we Jan Waterlander, maar dat prachtige bos hier. Want ja, als je hier wat oors is, dan val je wel eens op. Ja, de hal van het provinciehuis die staat vol met mensen. Het zijn al je politici, journalisten. Ze praten al je met elkaar, de sfeer is gezellig, maar tegelijk ook wel spannend. Janne Witske de Vries, Partij van de Arbeid, deputaire West, de laatste 4 jaar hier, die staat nog aan mij. Ja, het wordt wel spannend, hè? Ja, het is hartstikke spannend. Het wordt je de hele tijd warmer en dat is ook nog wel goed om die spanning op te vieren. Maar ja, we gaan nou de eerste uitslagen binnen en ik is er nog net zo vol van sissen. Maar ja, als de landelijke exit polls of zo, dan lijkt het erop dat wij het in Friesland heel goed waarkennen als Partij van de Arbeid. Je hebt 4 jaar deputaire West, op dat plus zitten, wil je terug? Ja, ik zou het prachtig vinden om nog een periode terug te gaan. Wat ga je bereiken de laatste 4 jaar hier? Je ga je altijd niet zetten van cultuur? Ja, maar van meer, hè. Maar cultuur, nou, dat vind ik, daar ben ik heel wies mooi dat wij een heel actief en inspirerend cultuurbeleid viert hebben. Maar een heel soort nieuwe initiatieven. Nou, Culturele Haardstad, dat is een mooie kans van Friesland. En ik ben heel wies op de University Campus Friesland. Dat vind ik echt wel een van onze kroonjuwelen, zoals Wio Joustra dan in de Ljouwte kranten. Ik ben ook heel wies met de Delta-programma Frieske Tjerken. Boppenslag, het onderwijsprogramma, de tweetalige squallen, taalbeleid.
Daar hebben we heel uitnodigend mee aan de slag geweest. Dus, er is zo volle dingen om grutskop te wijzen. Dan ga je de fjouwer hier met Wanenwest en dan is het verkiezingsjoen. Ja, dan mag je toch maar weer even kiezen worden natuurlijk. Ja, en dat is ook wel het mooie van democratie. Hè? Daar werken ze het. En dan bezieken ze het goed voor alle inwoners van Friesland te doen. Nou, en op zo'n jongens just wat dat wurg is. Jo, wie in de campagne net al is, Loeker, dat wie Hans Konst. Dan ben je wel de nummer 2. Steen wat in het skaat dan? Nou, vind ik net. Want ik vind 2 echt een heel mooi plak. En dan heb ik het gevoel dat ik in alle ruimte mijn dingen doen kan. En Hans Konst heeft het voor u hartstikke goed in. Hij wie juster in het verkiezingsdebat, het finale debat. Verrassend van hielp het meestal toch wel de winnaar, hè? Ja, hij wie juster echt helemaal los, hè. Wie een glansrol. En zo ken ik Hans ook. Want het is een man met een hele soort kanten. Ze kwamen neer naar boeten eigenlijk in de campagne. Nee, maar dat moet je eerst leren. En hij had hem er heel gauw in ontwikkelen. En ik vind het prachtig om het te zien. Wat verwacht je, jongen? Want ja, de eerste steden die komen eraan hoor. Waar moet je hem zo bij pakken? Ja, wij zijn echt afhankelijk van de opkomst in de steden. Hè? In Ljouwert, Snits, Drachten, Heerenveen. Daar moeten wij het van hebben. Nou ja, en als de opkomst er redelijk is, dan maken wij een goede uitslag. Landelijke cijfers, ga je die al mee krijgen? Nou ja, we zitten ongeveer op zo'n 1%. En als dat nou trof vertaalt naar Friesland, dan zullen wij op 10 zitten, 10,5 zitten uitkomen kennen matten. Het is altijd nou nek on nek hè, bij het CDA, maar het CDA lijkt het nou toch wel een tik te krijgen. Ja, maar er moest altijd, in Friesland rekening gaat het altijd oors. Hè? En in die plattelandsgemeenten wordt oors stemt. En PVV, de opkomst zie je wat lager wezen als landelijk. Nou, dat moesten we verrekenen. Dus het CDA zult je relatief beter doen als landelijk. En dat gun ik zeg, want ze gaan hartstikke goed en hard werken over Friesland. Maar waar gaat het heen, denk je? Want ja, je neemt er al op de Nijkommer, de PVV. Wat dat die nou aan een verplettering in de overwinning pak je? Ja, ik denk dat de verhoringen komen omdat de PVV nou mooi doet. En die zullen hier een stuk van de stemmen pakken. En ik hoop dat dat leger is als in de rest van Nederland. En dat verwacht ik in Friesland, dat dat leger is. En dat maakt het dat het CDA relatief heger blijft. VVD zal hier groeien, maar Friesland is dit echt een VVD-provincie. Dus dat gaat relatief. Ik denk dat de FNP het aardig gedocht. Want ik heb vooral in Zuidwesthoeken in Actie West. En daar werd opvallend hoeveel FNP-stemmers zat er binnen. Dus ik verwacht dat die FNP een goede uitslag maakt. En de Partij van de Arbeid zou best wel eens de grootste worden kennen. Dat zou de FNP ook wel uitkomen als Jim de grootste wordt, of niet? Nou ja, wij kijken goed maar de FNP op onderdeel van de verkiezingsprogramma's terug de Raad. Nou, dat zullen we zien hoe dat haast uitpakt. De VVD had ik punten. Wat wij maar verder kennen. Maar het cultuurbeleid landelijk nou van deze regeringen van de VVD, ja, dat zit voor ons, dat zit dus wat west. Ja, want die skrossen al wat, hè? Ja, dat gaat echt de billen dradig in. Nou, cultuur in Friesland, dat is van alle mensen en daar binnen wij hartstikke zuinig op. En dan willen wij als Partij van de Arbeid ook mooi terug. We rennen nou wel voorop op het muziek. Laten we eerst maar de definitieve uitslag afwachten, want die komt nog. Je gaat ervan wel van u dat je gewoon de komende 4 jaar weer debatteren wil? Nou, dat moet eerst een goede uitslag komen van de jongen. En daar is nou eerst de betijd voor, dus daar kijk ik net op vooruit rennen. Maar als dat zo is en wij zitten haast onder de onderhandelingstafel, ja, ik zal wel verder willen. Graag. Janne Witske de Vries, bedankt. Ja, speculeren, dat is wat er vooral dienen. Die landelijke cijfers vergelijken en waarom lezen op die provinciale cijfers. En degene die het voor u boppen op al die cijfers zit, is Andries Bakker op het provinciehuis. Ja, we hebben Janne Witske de Vries van de Partij van de Arbeid. Die zei van zien al, we zitten met mogelijkheden van de Partij van de Arbeid. Nou, dat ben ook correct. Het oordeel zitten dat Sjoerd Galema, de listlokker van het CDA, ik hoop het te helpen. Want wat je me net zegt in beeld, maar wat wel gebeurt is dat listlokkers bij mij hier op en ouw rennen. Herstel weer uitslagen, eerder alweer wat het bekend. En toen kreeg de uitslag van West-Stellingwerf binnenkwam. Werd het CDA toch 10% van alle stemmen kwijttrekken. Toen zeg ik je wel even Sjoerd Galema, de listlokker, Alexander de Rauwe, Tweede Kamerlid, wat zenuwachtig worden. Sinds een half jaar West-Stellingwerf is net echt een CDA-gemeente. Maar toch, dit is wel een heel groot verlies. We zeggen die tendens dat het CDA dus vrij groot verliest.
Partij van de Arbeid houdt het wat behind. En de grote winnaar is vanzelf de PVV. En ik de VVD wordt groter in West-Stellingwerf. En wat wel opvallend is dat de FNP ontnota bij die drie gemeenten die het bekend binnen toch justjes minder scoort als in 2000. En dan kom je inderdaad bij zo'n coalitievorming. Waar wordt de grootste? Partij van de Arbeid of het CDA? Dat zou best eens de Partij van de Arbeid worden kennen. In tegenstelling tot jou hier waarom. En dan maakt er een partij bij in het college. En VVD neemt toch afstand van de FNP. Ontnota zit ze bij de 5 zitten in provinciale steden. Nou ja, het lijkt erop dat de VVD, als ik landelijk tendens is, dat die afstand neemt. En dat Tom Vermouwelijk dus goede papieren had om als deputaire aan te scoren. Ik al zei Janne Witske de Vries van de Partij van de Arbeid. We willen heel graag terug maar het Joerdaagse college. Dat is het CDA, Partij van de Arbeid en ChristenUnie. Ja, de ChristenUnie scoort vanzelf net geweldig. En om de VVD, misschien dat ze daar net omheen kennen. Het is al eens speculeren. De grote gemeenten komen vanzelf nog even. West-Stellingwerf is een goede indicatie, maar het gaat zelfs om Ljouwert, Zuidwesthoeken, Jereveen en Smellingeland. Dat binnen jouw grootsten. En daaromheen, dan mag maar zien wat er gebeurt. Maar de toon is zetten. PvdA is licht positief. CDA wordt wat zenuwachtig. En in het provincie, hoe ze dit stuit, is mijn collega Miranda op ziek naar sprekers. Ja, dat zou eens leuk, Andries, op ziek naar sprekers. Nou ja, daar ben je vanzelfs genoeg meesken. En ik praat nou met de gasten van Sjoerd Galema. Dit is vrouw Mieke Andela-Bauer. Je bent mooi oprichter van het CDA Friesland. Jij die is correct bij de deputaire op een kamer zitten. Hoe is het daar? Nou, daarboven weer heel gezellig en heel rustig. Wat rustiger als hier. Hè. Alhoewel, ik ken dit ik nog wel van vroeger. Ik ken natuurlijk wel een soort, zowel provinciale statenverkiezingen, maar ook landelijke verkiezingen meemaken. Hè? Ja. Want wat vind je van het CDA op het heden? Ja, het CDA heeft natuurlijk een hele moeilijke tijd. Hè? Omdat wij, zien dat er toch een regering komen moest, een keuze maken hebben van die gedoogconstructie. En een heel soort leden hebben er moeite mee. En Jo? Ik heb er toen voorgestemd, gewoon uit praktische overwegingen. Het gaat er moeilijk mee. Eigenlijk is die PVV net een partij die bij u zit. Schoent de mensen die ze afwijzen en die toch bij u leven en die we nodig hebben. Dat is net een christelijk standpunt. Ja, maar dat is net het CDA-standpunt. Maar er moest een regering komen. En de Partij van de Arbeid die aanjekken, Cohen. En daarmee moest er een oorlogssituatie. Maar Sjoerd Galema het nou wel zijn, maar de PVV in het college dacht het niet. Dat ze we afwachten moeten. Sjoerd, we weten nog net de uitslag, maar dat is ook niet mijn verantwoordelijkheid. Dat is de verantwoordelijkheid van dit aanstaande college. Hoe vind je dat Sjoerd Galema het dient heeft? Sjoerd heeft het heel goed dient. Ken hem goed, hè? Ja, ik ken hem heel goed. Hij is een klasgenoot. En lieke oud als mijn jongste zoon. Dus ik ken hem heel goed. Heb je hem de kneepjes van het vak bijbracht? Nee, daar wie ik net voor nodig. Nee. Dat heb ik net dient. Maar natuurlijk volg je de politiek. Dat is gewoon in jou bebakt en dat kan niet meer roos. En ik blijf lid bij het CDA. Ik doe mijn best om, ik van binnenuit te proberen op een plak weer te stenen. Maar ja, waar luistert er nog naar oudere mensen? Misschien een partij 50 plus? Nee, ik blijf bij het CDA. Ik hier de secretarieën, was zo die oude vrouw even vragen. Nou, ik denk, dat ben wij nou, hè? Die oude vrouw, ja. En dat is eigenlijk een beetje een beleid. Nou ja, je bent het wel, maar je wordt dan net ontsprutsen worden. Maar ik vraag je hoe oud dat je binnen? 88. Ja. Dat is toch een respectabele leeftijd? Daarom. En dan word je eigenlijk net ontsprutsen. Of was die oude vrouw ook even wat vragen? Nee, dat jij het net zou. Eigenlijk moeten dat interviewers net zeggen. Nee. Nou, excuses daarvoor. Ja, vind ik eigenlijk ook. Dat jij het net zou? Nee, dat jij het net zou. Wat bij de normen en waarden bleef. Zo is dat, en dat jij bij mijn partij. Ja. Nee, maar ik vind het heel leuk dat ik even wat zeg. Maar alhoewel, mijn bijdrage is maar heel iets. Maar ik blijf een oprechte CDA. Daar doe ik mijn best voor. Dank u wel en een goede reis als de rond naar Bolsward. Dit is een mevrouw die ken mij ook heel goed. Het is een vriendin uit Bolsward. Ja. Thierry Bizier van de Joens. Bij de CDA's en Thierry Bizier. Oké, graag dien en bedankt van je gesprek. Ik zal het nou wel even heel fatsoenlijk aanronden natuurlijk. Hier komen kabels. Deze dames bij de CDA's
In iedere zin, in Geef Friesk en zij binnen onderwijs, want zij gaan naast weer waarom naar Bolsward, want de jongen is ik al lang genoeg zo. Ja, ze haar eigen feestje daar. En overal in het land vieren de verschillende partijen haar eigen feestjes. Of ja, juist net. En op zo'n bijeenkomst spreekt dan ook de partijlieden haar achterban aan. Liek als niet correct. Job Cohen van de PvdA. Als de prognoses klopje, de tweede partij. Laat ik eerst op basis van de nog steeds voorlopige uitslagen die we hebben, eerst de grote winnaars van deze verkiezingen feliciteren. De PVV en D66. Onze felicitaties. En als je dan kijkt naar de uitslag, dan moet je zeggen, die is voor ons, voor de Partij van de Arbeid, niet slecht. En voor het land is hij geweldig. En laten wij ons nog een keer goed realiseren waarom wij dit allemaal gedaan hebben. Waarom wij gezegd hebben, het moet eerlijker. Dat ging om al die mensen die we ook allemaal zijn tegengekomen. En waarvan wij allemaal het gevoel hadden, wij doen het omdat wij vinden dat Nederland echt een andere kant op moet. Een andere kant dan deze coalitie aan het opgaan is. En als deze uitslag, als die werkelijkheid wordt, dan is dat precies wat we bereikt hebben. Het moet eerlijker en ja, dat kan nu ook. Job Cohen, de voorman van het PvdA, van de PvdA moet ik zeggen. Uitslag is niet slecht en voor het land geweldig. Ja, nou ja, die uitslag niet slecht is voor de PvdA, dat zie ik toch niet. Want ik heb eigenlijk alleen nog maar verlies gezien. Ja. Kennelijk gingen ze van een ernstiger verlies uit dan wat ze nou voorlopig lijken te boeken. Ze hebben een oren exit polls, jongen, dat ken ik nog. Nou ja, dat is ook nog mogelijk. We komen uitslagen tekort hier, dus we kunnen er nog niet veel over zeggen. Nee. En een zegen voor het land. Ja, dat is maar net hoe je dat bekijkt natuurlijk. Ja. Kennelijk is Cohen erg blij dat er straks een Eerste Kamer als een soort blokkade of barrière kan optreden tegen dit kabinet. En dat dit kabinet op een wankele basis blijft functioneren. Nou ja, goed, vanuit zijn PvdA-standpunt kunnen we dat begrijpen natuurlijk. Ja. Hij had ik wel een soort kritiek voor hem heen kregen. In de debattenkamer ik net altijd best naar voren. De hakkelaar, ik weet niet wat voor bijnaam die al gekregen had. Maar ja, deze speech kwam er vrij vloeiend uit. Ja, nou ja, als je het in zijn eentje mag doen, dan gaat het. Ja, dan gaat het wel, hè? Hoewel, nou, hij heeft het eigenlijk helemaal niet zo slecht gedaan, die campagne. Met dat ene stukje waarin hij tegenover Michiel de Graaf van de PVV stond. En waarschijnlijk een tekst moest opzeggen die iemand anders geschreven had. Dat ging even mis. Maar verder kwam hij wel breed uitlachen. Ja, precies. Nou ja, goed, dat weet je. Zo werkt dat. Maar verder kwam hij eigenlijk heel goed uit de verf. En daar was ook iedereen, ook in medialand, was het daar eigenlijk wel over eens. Dus wat dat betreft hoeft Cohen zich nergens voor te schamen. Nou, we zullen zien dat hij zich skamje voor de volgende uitslag. Want we hebben er een. De eiland, we hebben er al 2 aan. En het derde eiland heeft nou ik alle stemmen telt. Het Ameland. Fjouwerlien stemden daar bij de provinciale verkiezingen de meeste mensen op het CDA. Dit wie extra bij de Tweede Kamerverkiezings. Verliezen hier. Het CDA wat volgen troch de VVD, PvdA en de PVV. Nou, dan de uitslagen van Joort. Het CDA verliest. Net verrassend, maar net een heel soort op het Ameland. De PvdA verliest ik. Een paar procent komt uit op 20,1% van de stem. De VVD wint 21,6% van de stem. FNP wint op het Ameland. Fjouwerlien 0,8% van de stem, nou 1,3%. De SP wordt iets lietser, 4,8% en nou 4,6%. De ChristenUnie wie 1,3% van de stem en het nou 0,8% van de stem binnenkregen. En GroenLinks groeit een volle procent, 2,9 in 2007 en 3,9 bij deze verkiezings. Dan de PVV, 12,4% van de stem. Het Provinciaal Belang Friesland, 14,4% van de stem in 2007 en die verliezen toch ik vast daar op het eiland. 4,1% krijgen ze nou. Partij van het Noorden bloot ongeveer hasgelijk, het nou 0,2% van de stem. De 50PLUS-partij 0,9%. Verdienen los, geen stem daar op het Ameland. En D66 2,9% van de stem nou dus. Ja, is dat verrassend?
Nou, het enige wat ik hier... het is verrassend dat het CDA maar licht verliest. En de PvdA ietsje meer, maar dat komt dan weer overeen met het beeld. En je vraagt je natuurlijk wel af, wat heeft Provinciaal Belang Friesland op Ameland misdaan? Die krijgen een forse klap. Ja, kennelijk heeft daar iemand iets buitengewoon een scheve schaats gereden. Anders kan ik dat niet verklaren. Nou, we zien het uit. We gaan voor dadelijk terug maar de volgende uitslag. Want ze komen nou gelukkig het komt een beetje op stoom. We zien Dongeradiel, die had de stem meeteld. Die scoorde 4 eerlien de FNP heel goed. Het was de derde partij achter het CDA en de PvdA. En bij de landelijke verkiezingen was de PVV de derde partij. Ze dienen nou beide mooi. Nou, we zullen zien wat het opsmieten had. Het CDA verliest van 36,8 naar 28,7%. De PvdA van 16,2 naar 16,8. Die winnen dus in Dongeradiel. De VVD wint ik in Dongeradiel 6,7% in 2007 en 9,5% nou. FNP verliest 13,9% in 2007 en 11,1% nou in 2011. De SP verliest een beetje, komt uit op 7% van de stem. De ChristenUnie 10,3% van de stem verliest ik licht en GroenLinks winst der 3,3% van de stem. We benijd naar de rest van de uitslagen in Dongeradiel. De PVV, 7,8% van de stem. Provinciaal Belang Friesland, nou die had daar denk ik net verkeerd in, want die winnen daar weer 0,9% Fjouwerelien en nou 2,4%. De Partij van het Noorden bloot ik een beetje gelijk 0,3 en 0,2 nou. 50 plus wint daar toch ik wat stem, 0,9%. Verdienen los, geen percentage. En D66, 2% van de stem. Nou... Ja, wat valt hier uit te sissen? Nou ja, wat mij opvalt is dat de PVV hier veel minder scoort dan menigeen zal hebben verwacht. Ik denk dat ze buitengewoon tevreden zijn met minder dan 8% zelfs nog van de stem. En het CDA mag hier toch ook nog wel weer in zijn handen wrijven, want het verlies valt hier reusachtig mee. Oké, nou, we gaan voor dadelijk terug maar de volgende. Want het lijkt het wel als ze nou alle hier achter elkaar komen. Gelukkig maar, dan kunnen we beter de balans opmaatje. Het Jereveen. Dat vooral op de PvdA stemt. Dus bij de Statenverkiezings en de Tweede Kamerverkiezings. Het CDA verleerde landelijk schoen en het hele haast volle stem als de PVV. Nou, Sjen, wat ze nou die in het CDA 11,6% van de stem. Ik een verlies werd daar. PvdA verliest 29,7% van de stem. De VVD wint 15,6%. FNP en Lietse Weenstes die op 6,9% in 2007 en nu 7,2%. De SP die verliest 9,5% in 2007 en nu 8,5%. De ChristenUnie verliest ik licht, komt uit op 4,5% van de stem. En GroenLinks komt uit op 4,9% van de stem. Even benijd naar de tweede zijde wat er gebeurt met de PVV. 7,9% van de stem. Provinciaal Belang Friesland krijgt 1% van de stem. Partij van het Noorden een heel procent. 50 plus 1,2%. Verdienen los 0,1% van de stem. En D66 30. Ik werd flinke winst van die partij. 1,8% in 2007 en 6,3% in 2011. En een opkomst van bijna 60%. En dat vind ik ook wel opvallend. Dat is wel heeg, inderdaad. We hebben het hier ook bovendien nog over een gemeente met een stadscentrum erin, met Heerenveen. Dus dit is verrassend hoog. Oké. En verder nog bijzonderheden met deze uitslag? Nee, de rest van de uitslag laat toch min of meer het landelijke beeld zien. Behalve dat weer de PVV tegenvalt, denk ik. Ja. Ik neem eerlijk gezegd ook aan bij tegenval ten opzichte van de eigen verwachting. Oké. Nou, we gaan even weer om naar het provinciehuis dat Miranda Werkman is met Johannes Kramer van de FNP. Het is net Miranda Werkman, het is Harm Wijstra, maar dat hindert niet. Want ja, op zo'n verkiezingsjoen gaat het toch altijd meer wat oors. Johannes Kramer is wel de man die het nice mistert. En hij had kennelijk uitslagen wat binnendrippelen in Sjoen. Wat is jouw eerste reactie daarop dan? Zat het er nou uit het bloed de FNP, de vierde partij van Friesland. We hebben licht verlies in gewoon gemeenten, op andere gemeenten hebben we lichte winst. Dus het bloed ongeveer gelijk. Misschien dat de trend iets naar onderen is, maar de joen is nog kwaad. En ik ben op zich heel tevreden dat de FNP in al dit landelijke geweld zijn vormbehoud snelheid. En dan ben ik wel heel erg grutskap. En vooral ook op Annetje Toeringens Lisloekster, die dat dan toch fantastisch dienen heeft. Ga je erin zitten dat je ondersnijden zoen in het landelijk geweld? Ja, wis. Wij hebben er alles om dienen om zo zichtbaar mogelijk te wezen als FNP. Ik denk dat dat ik slagen is. Maar het moet altijd maar. Hè? Want het wie de oude dagen alleen nog maar Rutte en Cohen en op de televisie.
En ja, zullen mensen dan de FNP nog staan. En blijkbaar dus al. En daar ben ik heel gerust op. We winnen dit keer net de listloeker. Die fjouwer die wel. Toen had je goed op een jaar. Nou, zie je wat in het skaat, hè? Nou, dat is ook de bedoeling, want ik ben hier tweede op de lijst. En Annetje Touring wie is leading lady, om het maar eens in Game Fries te zeggen. En ik denk dat het mij dan past om wat meer in het skaat te staan. Hoe je dat beval? Want jij bent een man van het debat, het wordt. Ja, nee, maar ik zeg altijd, komen in de politiek is net zo lastig. Voortgaan al. En je zorgt dat een heel soort politici het er heel dreig mee hebben om afscheid te nemen. En ik neem geen afscheid, maar ik heb wel een oorplak vinden matten. En ik vind dat ik op zich dat ik weer een wel lol onhand heb om ik wat op de achtergrond mooi te denken. Ik ken Annetje natuurlijk uit de pen, we werken al 8 jaar together, maar de hele fractie in de FNP, in de steden. En we kunnen eens een schreeuwen mooi door. En als je dan een sterk team binnen, ja, dan ben je daar een onderdeel van en dat is hartstikke mooi. Want het zien hoe is dit wel de kandidaat deputaire vanzelf voor de FNP. Dat klopt. Hoe komt het? Kom je op het plus? Dat moet al gepensioend worden natuurlijk. De joen is al led, maar de uitslagen binnen nog net. We moeten even zien hoe het komt al keer. Maar de FNP wil je verantwoordelijkheid nemen. En stel dat ik dwaan op het moment dat dat redelijkerwijze kan. We willen natuurlijk water bij de wind van, maar het moet wel te drinken blijven voor de FNP. Want fjouwer Jelien, ja, toen stien jou weer positief. Ja. Maar uiteindelijk wien jou de grote verliezer eigenlijk. Nou ja, ik ben een optimistisch mens en de FNP is ook een optimistische partij. Ik vond dat wij fjouwer te bek net op een rechtvaardige wijze onder kant zetten waren. Uw partij werd de maat om en dat vond ik net terecht. Want het omzettend laag? Ja, dat zou dan onbetrouwbaar wezen. Nou, wij zijn een hele betrouwbare partij, maar een heel betrouwbare politiek. Dat zul je net alleen in de stad, maar ik in de gemeente. En ik denk dat dus toen zeer dient het. Maar desalniettemin, je moet positief blijven in het leven en je moet uitgaan van het goede in de mens. En vandaar dat we hier weer optimistisch staan. En voor jou die letter misschien dan toch deze uitslag verzilveren in een deputaire skip? Wat weet je ervan? Het wordt wel lang van die jongen, hè? Van dat alles een beetje binnendruppelt. Ja, die stemcomputer, ik denk dat ze dat dan nog maar zo nooit denken, maar als die het weer omkomen maat. Want we leven in een tijdperk dat politici twitteren om raak. Die hadden de laatste 2 weken, ik hoorde dat ding net hier omslaan over wie en al je politici. En dan moeten we met pot leren stemmen. Ja, dat doogt niet. Zie je ook nog Twitter hier de komende 2 weken? Of? Ja, wist. We gingen gewoon erom uit Twitter in. En, echt? Ja, maar net. Ik denk dat de mensen nooit de verkiezingen in de rug hebben te weten wat er omgaat. Ik heb wel het idee dat de gewone kiezer de Twitterij net zo bot volgt. Maar voor journalisten is het wel nieuwsgierig. En ik denk dat het voor zich een geschikt medium is om op een makkelijke wijze kenbaar te maken hoe het mooi gaat. Zou het effect gewoon houden op de opkomst? Want die weer toch wel heger als verwacht. Nou ja, er is maar één effect wat effect heeft op de opkomst. En dat is natuurlijk het landelijke geweld. En nog eens, als de FNP binnen dat landelijke geweld toch redelijkerwijze systemen wie te behouden of een beetje wie te verlenen, nou, dan hebben wij dat heel knap dient. Johannes Kramer wie dat, de kandidaat deputaire van de FNP. Hij gaat ervan uit dat zijn partij toch weer op dat 4e plakje komt. Ja, van de iets wat oudere dames, zal ik zeggen, dan ga ik eventjes naar de jongere dames. Hallo. Mag ik vragen wat je binnen en wat je hier van de jongens doggen? Ja, maar natuurlijk. Ik ben Petra Daling en ik ben mijn vriend Peter den Hoever. Ze zit op de lijst voor het CDA. Spannend? Ja, tuurlijk is het spannend. Ja. Volgens de City? Hij zit op nummer 12. Oh, dat is zeker heel spannend. Want zijn nou 12 zitten, ja, licht verlies in de trend op nota. Afwachten. Advies van deze jong? Ja, speciaal. Ja, zeker. Hij is er een soort missen matten daar om de team met alle verkiezingscampagnes geweld? Nou, het goed zijn best in inderdaad. Ja, het en Jouweren, Heerenveen en omstreken goed campagne voert. Ja. Heb je me wel vaak schenken in daar om de tijd? Ja, zeker wel. Ik heb zelf mij die. Oké. Ja. Dus gezamenlijk? Ja, absoluut. Ja. En waar bestoon en wat bestoon je? Ik ben Helene Alberts en ik ben zelf kandidaat voor het CDA. Dus daarom ben ik hier. Wat voor plakjes stoot? Nummer 30. Dus nummer 30 is waar. En hoe oud bist ik, vreeg maar? Ik ben Jochentje, dus de jongste van het stel. Waarom woest je op een lijst? Waarom stier je erop? Nou, ik heb sowieso heel erg een politieke interesse en ik ben binnen de partij ook wel actief. Binnen het CDA, Friesland bijvoorbeeld. En staat Waanden ben ik er wat inrollen. En waarom bist je geïnteresseerd in de politiek? Wat pakt hij dan? Nou, ik vind het gewoon eigenlijk heel bijzonder dat wij in Nederland zo'n situatie als we nou haast is maar.
Want als er bijvoorbeeld nou just in Libië en zo, dat gaat er toch wel even een oorzaak aan. En ik denk dat we er heel trots op zijn, mooie. En daarom wil ik me daar graag voor inzetten. Hoe leeft dat om die hinnen bij die leeftijdsgenoten? Ja, dat is heel verschillend. Maar nou ja, automatisch als ik wel een beetje vriend zeg maar, die bij die passen. Dus om zeg maar, dicht om je heen is de interesse er ik wel, ja. En komt dan een soort mensen van die leeftijd die zeggen van, nou ja, interesseert mij helemaal net. Boeten die een eigen vriendenkring? Nee, mijn eigen vriendenkring eigenlijk net. Er zijn wel een paar natuurlijk die minder interesse hebben. Maar boeten de vriendenkring ben ik genoeg mensen die het net echt interesseert. Maar dat is nu een stuk wel weer een uitdaging om dan even in discussie te gaan natuurlijk. En krijg je dan z'n vier om te stemmen? Nou, sommigen wel, sommigen net. De rol is best. En hoe leeft dat bij Jim? Hij een soort mensen die om jou die zeggen, ach die politiek. Ja, ik heel wisselend. De omgeving is wel geïnteresseerd. En Peter had ik mij een speciale Peterbus voor zichzelf campagne voert. En mensen daar mij probeert te benaderen. Dat is heel positief bevallen. Hij moet dan alleen nog maar over de politiek thuis? Nee, zeker niet. Nee. Maar natuurlijk op deze dagen leeft het erg. En daarom ben we jong ik om dit gevoel mij te krijgen. Maar het natuurlijk de ouder onder weekend wel heel erg leeft. Wat is nou het eerste wat je hem dwaas zullen na dit verkiezingsgeweld? Daar hebben we het nog net over aan. We hebben echt naar jongtaal leeft om te zien hoe het jong gaat. En morgen is morgen werk. Morgen is morgen. Nou, dat is een mooie einde. Morgen is morgen. Het rint even shin. Ja, het is haast al morgen. Nog een kwartier dan is het 12 uur. En volgens mij komen er heel iets meer uitslagen binnen. Dus we zijn heel benieuwd wat hem nou aantekent op deze jong van de verkiezings. Nou, en hoe hem dat aantekent, dat kunnen we bigelijk zien in Haans. Want ik daar ben de stemmen telt. Het CDA bij de Tweede Kamerverkiezing zie daar flink verlen. Nou, zullen we zien wat de partijen noodwaan zullen. Het CDA hier 20,7% van de stemmen in 2000 en nou 11,4%. Verliest dus weer flink. De PvdA, 24,3% van de stem. De VVD die wint 16,7% van de stem. FNP een liets verlies van 4,5 naar 3,5%. De SP, ik een licht verlies 14,2 naar 13,0. De ChristenUnie verliest 11,1% naar 4,6%. En GroenLinks wint 4,2 in 2007 en 4,6 in 2011. Dan pagina 2. De PVV het in Haans 11,9% van de stemmen kregen. Provinciaal Belang Friesland, hier 1,9% is zakken naar 0,6%. De Partij van het Noorden is gelijkbleun, 0,4% van de stem. De 50PLUS partij die het toch stemmen woon daar in Haans, 3,3% van de stem. Verena Lofs wint toch een paar mensen die erop stemt, 0,1%. En ik D66 wint in deze gemeente Haans hebben we het door 1,6% in 2007 en 3,4% in 2011. In oren na de verkiezing zeggen we vooral met een tal reportages. Vooruit met een tal reportages. Dan zeggen we met 2 politiek interesseerde jongeren naar het belang van deze verkiezings. Ja, roekt het je dan ik naar politiek? Nou, niet echt hoor. Daar hangt meestal een muffe lucht. Maar ja, kijk, het doet wel direct weer denken aan het Fries Jeugdparlement en zo. En we hebben hier ook wel een keer een vergadering bezocht van de Staten. En ja, daar denk je dan toch wel aan. Het is toch wel het hart van de provincie eigenlijk. Ja, ik voel me er toch wel meer betrokken bij dan de meeste mensen. Zeker de meeste jongeren. Politieke interesse van jongeren is net van belang. Nou, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Want ik vind, jongeren zijn de toekomst. En als wij de interesse van de jongeren nu niet hebben, dan hebben wij de interesse van de volwassenen van een paar jaar later ook niet. Ja, ben ik het op zich mee eens, maar het is wel zo. Op dit moment zeg maar, zijn het de mensen die moeten kiezen, zijn de volwassenen. Dus ik vind wel dat daar meer de focus op moet liggen dan op de jongeren. Alleen als er verkiezingen zijn, dan wordt de provincie belangrijk. Dan wordt er reclame gemaakt van, oh, je moet gaan stemmen, je moet naar de stembus. Maar voor de rest weten we er eigenlijk helemaal niks van. Het komt niet binnen. Jongeren maken toch wel heel erg veel gebruik van sociale media. En daarin ligt ook wel, denk ik, een open deur voor politiek. Op 2 maart gaat het om de landelijke politiek. Het gaat eigenlijk niet meer om wat de provincie zegt of wat de partijen in de provincie willen veranderen. Maar echt gaat de coalitie van de Tweede Kamer, gaat dat de meerderheid behalen of niet?
Dat vind ik eigenlijk toch wel heel erg jammer. Jawel, maar wij zijn wel degene die daar invloed op hebben. Wij kunnen onze stem laten bepalen door de landelijke politiek. Of wij kunnen gaan zeggen, we laten onze stem bepalen door wat we op provinciaal gebied belangrijk vinden. Ja, ik ga PvdA stemmen. En waarom? Nou, vooral, kijk, het heeft te maken met de Eerste Kamerverkiezingen. Want die wegen natuurlijk wel zwaar mee. Daarbij zijn er een heleboel mensen van de PvdA hier op provinciaal gebied waarvan ik zoiets heb van die kunnen het wel. En hun wil ik wel mijn stem geven. Ik vind milieu heel erg belangrijk. Dat zei ik net ook al. Er wordt in Friesland veel aan gedaan. Maar ik denk dat in onze huidige tijd van toch wel behoorlijke hoeveelheid crisis, dat we het zeker niet moeten vergeten. En dat er ook heel veel mogelijkheden liggen om juist nu daar veel aan te doen. Jongeren in de politiek. We gaan verder met de uitslagen, want ze streamen nou binnen. De gemeente Zuidwest-Friesland, de nieuwe fusiegemeente in de provincie, verliezen hier weer in de derde werindelingsverkiezings. Het CDA is door als winnaar uit de buskamer. En de uitslag van de tweede verkiezings liet zien dat in deze gemeente het CDA nog heel iets populair is. Nou, die populariteit is toch wat aannaam, kunnen we hier zien. 31,7% wie het fjouwerlien en nou 21,4%. 22% van de stem gaat naar het PvdA, die is daar vrijwel gelijk bleun. Het VVD wint 14,8% van de stem minder uitkom. FNP zakt van 12,2% naar 11,1%. De SP verliest ik licht 9,1% in 2007 en 6,9% nou in 2011. De ChristenUnie verliest ik licht, komt uit op 4,2% van de stem. En GroenLinks wint in 4,6% van de stem. Dan de tweede pagina. De PVV in Zuidwest-Friesland scoort 8,2% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 0,7% van de stem. Partij van het Noorden bloot gelijk om Fjouwerili 0,2% van de stem. De 50PLUS partij Oorop% van de stem. Vereniging Lofs 0,2%. En ik D66 Jiwe Weenst 1,4% wie het in 2007 en nou Fjouwerili letter 4,2%. En dan was er hem. De gemeente dat voor het laatst stemt is omdat het nooit 2013 ophoudt te bestaan. Ja, bij de laatste provinciale verkiezingen weer de PvdA 4 uit de grootste, maar 35%. Nou, Sjen wat ze nou die in het CDA. De opkomst, daar wil ik even op attendeer door Hans van der Heijden. 65% maar liefst. Dat is een hele hege opkomst. Ja, het CDA verliest er wol. PvdA verliest ek 20,9% van de stem. VVD 18,2% van de stem. Die winnen dus. FNP verliest ek 14,7%. Nou 12,7%. SP een heel licht verlies 7,6% in 2007. Nou zo'n heel procent. De ChristenUnie 1,9% van de stem. En GroenLinks 4,6% van de stem. Zien dat die opkomst, die hele hege opkomst vertuten die in het voor de PVV 6,6% van de stem hebben ze daar kregen. Provinciaal Belang Friesland 1,3%, Partij van het Noorden 0,3%, de 50PLUS partij 0,8% van de stem. Vereniging Lofs toch een paar stemmen daar woon 0,1% en D66 4,2% van de stem. Frensje te Radiel is ik bin en de Aroene Fjouwer hier het er een verschouwing plakvoen bij de provinciale steden. Wie het CDA de grootste partij volgt terug de PvdA en bij de tweede kamerverkiezingen verliezen hier wie in de rol omdraait. PvdA-kamerswinner uit de bus. Nou, Sjen, hoe het nou die is. Nou, PvdA het weerwoen van het CDA. Beide partijen hebben verlen. PvdA 21% van de stem. CDA 19,6% van de stem. VVD het 13% van de stem kregen in Frensje te Radiel. FNP verliest 14,2% Fjouwerili, nou 10,9% van de stem. De SP 8,7% en nou 9,7%. ChristenUnie verliest ik 4,4%. GroenLinks wint weer 4,6%. Dan gaan we naar de volgende side. PVV 8,6% van de stem in Frensje te Radiel. Provinciaal Belang Friesland 2,2% van de stem. Verliest dus lichter. Partij van het Noorden verliest ik een procentpunt. 0,2% komen ze op uit. En de 50PLUS partij 1,3% van de stem. Vereniging Lofs, ik daar een paar stem 0,1%. En ik daar weer Weenst voor D66 0,8% in 2007. En nou 3,4%. En ik daar in Frensje te Radiel een hege opkomst 59,3%.
Gaan we naar Kollemelaan, wat de PVV bij de Tweede Kamerverkiezingsverliezen hier de derde partij, net 4 achter de PvdA. Het CDA wie wol 4 uit de grootste, Sjen of de nou nog verschouwing zien zitten. We zeggen het CDA blootstekken op zo'n 20,5% van de stem. PvdA 14,2% van de stem, verliezen beide weer. VVD het wel winst, 11,1% van de stem, Tjenoer 6,2% fjouwer Ierlien. FNP verliest dik, komt nu uit op 14% van de stem. De SP verliest 7,4% in 2000 en nou fjouwer die letter 6,6% van de stem. ChristenUnie 10,4% van de stem en GroenLinks wint weer 2,6% van de stem. We hebben benijd. Bij een opkomstpercentage van Hassan 50% in Kollemelaan krijgt de PVV 9,3% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 0,7%. Partij van het Noorden een heel procent. De 50PLUS partij 0,8%. Vereniging Los 0,3% en D66 2% van de stem. Nou, dat winnen heel wat uitslagen achter elkaar en er valt verst van alles hoe te sissen. Andries Bakker op het provinciehuis. Ja, van alles hoe te sezen en ik van alles hoe te juichen. Want als je de uitslagen voorleest, Diana, dan is er een gejuich als een bepaalde partij wint. En teleurstellend gerop als een partij verliest. Maar wat we schenken, ik pak even Zuidwest-Friesland eruit. De gemeente 13 november zelfs nog die herindeelingsgemeenteraadsverkiezing weer. Het CDA wie toen de grootste. Die week de grootste in 2000 bij de provinciale verkiezingen. Maar nu voor het eerst, en dus in 2 maanden tijd van die gemeenteraadsverkiezingen 2010, nou is de Partij van de Arbeid groter geworden. En dat is symptomatisch van het verlies van het CDA. Ze gaan oorlog 8 tot 10% omleeg. En zelfs in de CDA-gemeente Dongerendeel moeten ze 8% inleveren. En Sjoerd Galema, Roei, je krijgt even bij mij del, want hij wil het zelf. Ik volg je al die gemeenten niet binnenkomen. Maar hier maar in je wordt wat er sissekoe en dat het wordt verschrikkelijk. Hans Konst kwam even letterlijk bij mij te glunderen. En die zei van, nou, dit zou wel eens de eerste keer zo'n 80 wezen dat de Partij van de Arbeid weer de grootste in provinciale steden wordt. En dat is wichtig voor de Partij van de Arbeid. Fjouwer Ierlien liep het er dichtbij te komen. Wie het een nek-aan-nek race, wie het CDA nog krijgt het grootste. Maar de Partij van de Arbeid verliest overal, maar nipt wil het CDA echt 10% soms kwijtmat. Ja, oren tendens is toch ik wel dat de PVV overal zo'n 8% winst boekt. Als je dat vertalen in zitten, dan zou dat zo'n goede fjouwer zitten wezen. Daarmee rennen ze achter bij de landelijke tendens, want dan zitten ze op 11, nog wat procent. Toch binnen ik de gemeenten die in de gemeenteraadsverkiezings vorig hier het goordingen, die binnen nou op een nij heel goed voor de PVV. En dan heb ik het onder oren over West-Stellingwerf en Haas. Want daar zitten ze beide op zo'n 12%. En dat doet dan werk gejuich bij de PVV-oorlog in. Want ja, die willen zelf graag 4 zitten hebben. Maar wat we wel concluderen kunnen is dat de PVV 4 of 4 zitten krijgt. Dat ze net echt een grutmacht worden in de Friese politiek. Safir is denk ik wel te concluderen. Wat we concluderen kunnen is dat de PvdA de grootste worden zal altijd zo troggeert. CDA met fors waarom. En de VVD zal treden blowen. En daarmee nemen ze afstand van de FNP. Dus dat zullen maar de coalitieonderhandelingen in beeld. Zullen dat van de VVD weg goed wijzen. Maar Hans Konst, dat is de man die je glundert in het provinciehuis. En Harm Wijstra, dat is misschien op zich naar oren glunderen in de meesten. Nou, ik denk net dat deze man echt glundert die in IJsmie. Dat is Geert Benedictus, hij is van het CDA. En dat is toch wel een van de partijen die het in Friesland wel een klap krijgt, Benedictus. Ja, daar ligt het wel op aan landelijk. Ik. Wat maak je ermee met dat signaal? Nou ja, als je een hele dreun haan had in juni 2010, dan had het even tijd nodig voordat je daar weer wat bij de wal opklauteren kennen. Ja, er is hier een partij van alles onderhaan. Al die loeren van welke kant maar we nou uit. Ja, hoe denk je daar zelf over? Als je er is een hele discussie opstarten van met de C voort of met de C net voort. Nou, het CDA in Friesland, die binnen een sociale partij. Dus het CDA Friesland zit meer voor de sociale kant. Maar het CDA wie in Friesland altijd in de grootste. Het lijkt er dus nou op dat de Partij van de Arbeid sinds voor het eerst zo'n 80 de grootste wordt. Altijd steeds, maar ja, Fjouwer Ierlien gang de hele jongen ik op een del. En aan het eind van de jongen wie toveroors dat we eerst dachten. Dus waar weet wat er nou nog baren kan. Jo zelf staan er ook nog weer wat oorzien, want Jo zit ik in de Eerste Kamer vanzelfs. Ja, ik zit in de Eerste Kamer en als je naar de percentages zit, dan komt zo'n krek naar het inkomen. Jo zit echt op de wip op dit stuit.
Nou, dat weet je pas als de stedenleden keer naar binnen. Maar daar zitten wel rondingen in met staten zitten. En dan weet je het eigenlijk pas 23 mei als de verkiezingen van de Eerste Kamer binnen. Is dat eigenlijk net waardeloos of dat zal lang door je mat? Nee, dat weet je van tevoren. Dus daar jij je dan bij Delta lezen. Ga je in die Eerste Kamer zitten, hoe is dat bevallen? Dat is me best bevallen. Is het oorzaak het stedenwerk? Ja, het is volle meer op inhoud, minder politiek. Dus je beziekt ik hoor de partijen meer met argumenten door het zoeken. En in stedenwerk is het soms toch wel eens wat politiek. Zo van ik ben zien, bloedje en biertje in. Die een verrikking wordt van je politieke carrière? Ja, ik vond het echt een verrikking. Denk je dat je nou weer omkomt, Sil? We weer omkomen in de Eerste Kamer? Ja, dat weten we pas 23 mei. En in de steden zelf? Nee, ik zit in de paleis van de steden. Nee, dat is ik zei. Ik verzin je even binnen al die meestingen. Maar die Eerste Kamer, daar hier een heel pret om te dwan in deze verkiezingen. Wie dat net spietig dat die provinciale punten eigenlijk gewoon ondersnijden? Ja, dat is hartstikke jammer. Want van de ene kant werd de Eerste Kamer daarmee heel politiek. En van de andere kant ben gewoon landelijke thema's. 130 kilometer op een dik rijden. Nou, dat gaat net een provincie hoor. Wil ze door provinciale verkiezingen weer. Dus ik vind echt de zonde dat die landelijke politici zulke landelijke thema's nou in de street gooit hebben. In de campagne waren ik van de Eerste Kamer de bobo's, de pommeranten naar voren schoot van gewoon partijen. Wie dat een goede zaak? Nou, je ziet dat er hoogstwaarschijnlijk de opkomst hoger is als het de laatste tijden west is. Dat had mij door die landelijke campagne te maken. Dus voor de bewustheid van de democratische legitimatie van heel soort dingen is het wel een goede zaak. Maar ik vind het striemen van dat er zo'n landelijk thema maken is van provinciale verkiezingen. Maar wat voor gevoel is die in?